Hey, what's up? It's your boy, it's Neo. So this video was sort of recorded for a school project. And yes, I'm a good student at doing my work. The only thing I get is straight A's, my guy. I just wanted to, upload it on the channel because, Because I wanted to. By the way, most of the video is me speaking Afrikaans, so sorry for my English viewers. So let's start the video, I guess. Mijn naam is Ezra Fame en vandaag praat ik over kiberafknouwerij. Ja, bewustheid over kiberafknouwerij en discriminatie in Zuid-Afrikaanse sport. Ja, sport heeft de kracht om mensen samen te brengen, trots te bouwen en jong mensen te inspireren. Toch wordt sport in Zuid-Afrika toenemend beïnvloed door negatieve gedrag zoals kiberafknouwerij, racisme, discriminatie en geslachtsongelijkheid. Ja, sociale media heeft dit gemaakt voor mensen om atleten en ondersteuners online te vernederen en te dreigen en af te breken. Kiberafknouwerij in Zuid-Afrikaanse sport. Baie Zuid-Afrikaanse atleten ontvangen dagelijkse haatvolle commentaar op platforms zoals X, Twitter, Facebook en Instagram. Na zwak wedstrijd of een fout op de veld wordt spelers dikwijls getekend met beledigende commentaar, ja, racistische opmerkings, seksistische boodschappen en vernerende memes, ja, allemaal klomp memes. Reglementen, ja. Hier de online aanvallen beïnvloedt spelers geestesgezondheid, zelfvertrouwen en prestatie. En geslachtsongelijkheid in sportmedia. Ja. Vrouwensport ontvangt steeds minder mediadekking als mansport in Zuid-Afrika. Mansport wordt dikwijls meer uitgezaaid van vrouwmensen. Kijk bij sport is, zo ik weet niet hoe ze die even een probleem hebben. Vrouwmensen kijken naar sport. Groter boodschappen en ontvangt meer aandacht in de nieuws. Dat laat vrouwelijke atleten minder zichtbaar voelen en ontmoedigt jong meisjes om al sportdromen na te jagen. Elke atleet verdient dezelfde respect, erkenning en ondersteuning, ongeacht geslacht. Discriminatie aan veilige sportfaciliteiten. In baie lae-inkomste gemeenskappe het jong mensen niet toegang tot veilige sportvelden, toeristen of oefenfaciliteiten. Zonder veilige plekken aan sport te spelen verloor baie kinders die kans om hun talent te ontwikkelen en een betere toekomst te bouwen. Oproep tot actie. Ons allemaal heeft de verantwoordelijkheid om sport veiliger, meer rechtvaardig en inclusief te maken. Ja, wat kan ons doen? Niks, want ik ga niks doen. Finale boodschap, woorden het kracht. Een negatieve commentaar kan iemand zijn zelfvertrouwen vernietigen, maar een positieve boodschap kan iemand inspireren om aan te houden. Sê nee vir kiberafknouwerij, sê nee vir discriminatie en sê ja vir respect, gelijkheid en veilige sport vir allemaal. Ja.